Kann ich ein Bier hier auf das Boot schmeißen? Also ja, ich finde es ja gut. Sollen wir das machen? Was denkst du? Machen wir das? Ja, ich folge dir. Ik was woest. Ik dacht eigenlijk, dit kan toch niet waar zijn. Als je nou op deze manier je kijkcijfers moet halen, dat vind ik toch wel een trieste aangelegenheid. Ja, het was een ontzettende stomme, onnadenkende actie. Ik probeerde grappig te doen en bij nader inzien blijkt dat helemaal niet zo grappig te zijn. En ben ik er zelf in de hoek van geschrokken. Ik denk, als ik die beelden terugzie, denk ik ook van ja, waarom heb ik dat in godsnaam gedaan? Waarom denk je dan niet in de montage, voordat het uit wordt gezonden, van hé, dit is niet handig? Ik dacht toen dat het nog geestig was en dat dacht een collega van mij ook. En toen zat het in de uitzending en toen besefte ik eigenlijk pas dat het helemaal niet grappig is. Het bierflesje komt maar net naast de opvarende terecht. En de schrik zit er dan ook goed in bij de passagiers. Dijkstra heeft inmiddels zijn excuses aangeboden, maar dat is voor de directeur van de Zonnebloem nog niet genoeg. Ik zou hem onmiddellijk uitdagen om te zeggen, als je kom dan maar eens een keer bij de Zonnebloem kijken. Wij nemen duizenden mensen per jaar mee op allerlei uitjes enzovoort. Kom dan eens kijken wat we doen en wat we zijn. Dat lijkt me eigenlijk heel, heel fijn om een keer te doen. Ik vind het überhaupt een geweldige organisatie, de Zonnebloem. Weet je, dat maakt het natuurlijk nog extra pijnlijk. Hè? Ik gooi een fles en ik raak een boot en dan raak je nog uitgerekend een boot van een stichting die mensen met een beperking rondvaart. Dat is gewoon ontzettend domme, onnadenkende actie geweest. En ik hoop dat ik het dan nog een heel klein beetje goed kan maken door een paar dagen mee te lopen. Zonnebloem heeft overwogen aangifte te doen, maar ziet daar toch vanaf, omdat de politie inmiddels al procesverbaal heeft opgemaakt en de zaak zal onderzoeken. Ik snap dat ze procesverbaal opmaken, want ik heb het gedaan en moet ik daarvoor de consequenties dragen.